Sommige van jullie kennen mij wel, maar zijn er nieuwe waarschijnlijk bij. Die wens ik allemaal veel succes, ook de deelnemers Jan Langeweer. Ik ben Ans van Dattel, ik lees al heel lang voor en we lezen het nu al voor een tweede keer samen voor. Frank van der Wildberg, die leest ook voor. Ik doe één alinea, Frank doet één alinea, om en om. We beginnen nu met het hele dicté voor te lezen, ook om en om een alinea. En daarna gaan we ieder een alinea voorlezen en dan is het echt de hele zin. En dan in stukjes, dat zei ik voor de nieuwkomers. En alles wat ik opnoem, of Frank, net komma's, uitroeptekens, die moeten ook allemaal echt meegeschreven worden. Ik wens jullie allemaal veel succes. Succes. Het verenigde veulen van de bisschop. De kersenmisstal van onze oude Sint-Jan, Attenooien. Kunnen we het paard, de nos, de kameel, het schaap en de ezel deze jaar wel weer zien in al hun glorie? Ik weet het zo net nog niet. Want hij heeft het ook al gehoord van die stal. Jezus Marante, waar aardig. Het leek het wel of er een vrachtwagen gereden was door de opslag met al die beesten. De oorzaak was een lekke kiet door heel veel regen in het voorjaar. Ik denk dat de kuster vergeten was om zo'n lekkere sausageworst voor de heilige Clara neer te leggen als bescherming tegen kwaai weer. Daardoor was het hemelwater zomaar mijn bakken vol over die kupjes van die arme dieren heen gelopen. Godnaken, nat zijn ze toe geworden. En geen nood had het geneens niet opgemorken gehad, niet. Ook niet, ook niet. De schimmel en nog veel meer wit en groen gerei kwamen die beesten vocht vierkantig uit hun kop en kont naar buiten. De waren voor tienduizenden euro's aan schooi. Je zag alleen nog maar gruwelijk verbellen monden, beesten vol met vuil, wit spul op de kop. Het veulen van onze jeugdwekkers was nog het lelijkst verbellen mond van allemaal. Niet alleen die zwammen kwamen voor bij zijn neusgaten uit, maar hij had ook nog een grote scheur in zijn beschimmelde hersens ook nog eens erbij, ook nog. Och, garen. Gevraagd uw eigen misschien wel af, zijn er dan helemaal geen beschermengel meer tegenwoordig en zelfs geen belengel meer die u even waarschuwt van tevoren? Of waren er soms een smerig duveltje in het spel? Waar denkt u eens er eigens van? Nou. Succes! Ja? Zijn jullie klaar voor? Ja. Het verenigde veulen van de bisschop. Het verenigde veulen van de bisschop. Het verenigde veulen van de bisschop. De kermisstal van onze oude Sint-Jan, komma, Attenooien, uitroepteken. De kersenmisstal van onze oude Sint-Jan, komma, de kersenmisstal van onze oude Sint-Jan, komma, Attenooien, uitroepteken.
kunnen we het paard, comma, de nos, comma, de kameel, comma, het schaap en de ezel deze jaar wel weer zien in al hun glorie? Vraagteken. Kunnen we het paard, comma, kunnen we het paard, comma, de os, comma, de os, comma, de kameel, comma, de kameel, comma, het schaap en de ezel het schaap en de ezel deze jongen wil weer zien deze jaar wel weer zien. In al hun glorie? Vraagteken. In al hun glorie? Vraagteken. In al jullie glorie? Vraagteken. Ik weet het zo net nog niet. Uitroepteken. Ik weet het zo net nog niet. Uitroepteken. Ik weet het zo net nog niet. Uitroepteken. Want heb het ook al gehoord van die stal? Vraagteken. Want heb het ook al gehoord van die stal? Vraagteken. Dat is een nieuwe zin. Want heb het ook al gehoord van die stal? Vraagteken. Jezus Marante, comma. Jezus Marante, comma. Waar aardig, uitroepteken. Waar aardig, uitroepteken. Het leek het wel of er een vrachtwagen gereden was, door de opslag met al die beesten. Uitroepteken. Het leek het wel of er een vrachtwagen gereden waar door de opslag. Gereden waar door de opslag.
Mee al die beesten, uitroepteken. Mee al die beesten, uitroepteken. De oorzaak waren een lekke kiet door heel veel regen in het voorjaar. De oorzaak waar een lekke kiet, komma. De oorzaak waar een lekke kiet, komma. De oorzaak waar de oorzaak waar een lekke kiet, komma. Door heel veel regen in het voorjaar, punt. Door heel veel regen in het voorjaar, punt. Door heel veel regen in het voorjaar, punt. Ik denk dat de kusten vergeten waren om zo'n lekkere sissiezenworst voor de huidige Clara neer te leggen. Als bescherming tegen kwaai weer. Ik denk dat de kusten. Vergeten waar. Om zonne lekkere sissiezenworst voor de heilige Clara neer te leggen, komma. Om zonne lekkere sissiezenworst voor de heilige Clara neer te leggen, komma. Als bescherming tegen kwaai weer, punt. Als bescherming tegen kwaai weer, punt. Heel de zin nog even. Ik denk dat de kuster vergeten waar om zo'n lekkere sissiezenworst voor de heilige Clara neer te leggen, komma. Als bescherming tegen kwaai weer. Punt. Einde debutante in tijd. Dan gaan we weer verder met de diepte. Door de waar het hemelwater zomaar met bakken vol over de kuipjes van die arme dieren heen gelopen. Uitroepteken. Doordeur waar het hemelwater doordeur waar het hemelwater zomaar mee bakken vol. Zomaar mee bakken vol. Over de kuipjes van die arme dieren. Over de kuipjes van die arme dieren. Over de kuipjes van die arme dieren heengelopen, uitroepteken, heengelopen, uitroepteken.
God naakt nat zijn ze toe geworden. En geen hond had het geen eens niet opgeborken gehad, niet. Ook niet op niet. God naakt nat. God naakt nat. God naakt nat. Drie keer. Het is dan maar één keer, hè? Ja. Zijn ze toen geworden? Zijn ze toen geworden? En geen hond? En geen hond? Had het geen eens niet opgemorken. Had het geen eens niet opgemorken. Had het geen eens niet opgemorken. Gehad niet, komma. Gehad niet, komma. Ook niet, uitroepteken. Ook niet, ook niet. Uitroepteken. De hele zin nog? God naakt nat zijn ze toen geworden. En geen hond had het geen eens niet opgemorken gehad, niet, komma, ook niet, uitroepteken. De schimmel en nog veel meer wit en groen rijn kwamen die beesten voor het vierkantig uit hun kop en kont naar buiten. De schimmel en nog veel meer wit en groen rijn en nog veel meer wit en groen rijn. Kwamen die beesten voor het vierkantig uit hun kop. Kwamen die beesten voor het vierkantig? Kwamen die beesten voor het vierkantig uit hun kop? Kwamen die beesten voor het vierkantig uit hun kop? En komt naar buiten, uitroepteken. En komt naar buiten, uitroepteken. Kwamen die beesten voor het vierkantig uit hun kop en komt naar buiten, uitroepteken. De waar wel voor tienduizenden euro's ontschooi. De waar. Wel voor tienduizenden, de waar, wel voor tienduizenden. Euro's onschooi, uitroepteken. Euro's onschooi, uitroepteken. De waar, wel voor tienduizenden, euro's onschooi, uitroepteken. Je zag alleen nog maar gruwelijk verbellemonde beesten vol met vuil wit spul op de kop. Je zag alleenig. Nog maar gruwelijk. Verbellemonde beesten.
verbelle monden, beesten. Verbelle monden, beesten. Vol met vuil, komma. Vol met vuil, komma. Wit spul op de kop, punt. Wit spul op de kop, punt. Wit spul op de kop, punt. Het verder van monsieur Bekkers wordt nog het lelijkst verbale mond van allemaal. Het veulen van monsieur Bekkers. Het veulen van monsieur Bekkers. Waar nog het lelijkst verbale mond? Waar nog het lelijkst verbelle mond? Van allemaal, punt. Waar nog het lelijkst verbelle mond? Van allemaal, punt. Niet alleenig. De zwammen kwamen voort bij zijn neusgaten uit, maar hij had ook nog een grote scheur in zijn beschimmelde hersens, ook nog eens erbij. Ook nog. Niet alleenig. De zwammen. Kwamen voort bij zijn neusgaten uit, komma. Kwamen voort bij zijn neusgaten uit, komma. Maar hij had ook nog een grote scheur. Maar hij had ook nog een grote scheur. Maar hij had ook nog een grote scheur. In zijn beschimmelde hersens. In zijn beschimmelde hersens. Ook nog eens erbij, komma. Ook nog eens erbij, komma. Ook nog, punt. Ook nog, punt. Ik zal het nog een keer voorlezen. Ja. Niet alleenig de zwammen kwamen voort bij zijn neusgaten uit, komma, maar hij had ook nog een grote scheur in zijn beschimmelde hersens, ook nog eens erbij, komma, ook nog, punt. Elkaar, uitroepteken. Ongaren. Uitroepteken. Nou, we beginnen aan de laatste alinea. Gevraagd uw eigen, misschien wel af, zijn er dan hier mogelijk beschermengelen meer tegenwoordigs? Gevraagd uw eigen. Gevraagd uw eigen. Misschien, wel af, dubbele punt. Gevraagd, hoe eigen, misschien, wel af, dubbele punt.
zijn er dan hemel geen beschermengelen meer tegenwoordig? Zijn er dan hemel geen beschermengelen meer tegenwoordig? Vraagteken. Zijn er dan hemel geen beschermengelen meer tegenwoordig? Vraagteken. En zelfs geen belengel meer die u even waarschuwt van tevoren. En zelfs geen belengel meer, die u even waarschuwt van tevoren, vraagteken. Die u even waarschuwt van tevoren, vraagteken. En zelfs geen belengel meer, die u even waarschuwt van tevoren, vraagteken. Of was er soms een smerig duvelke in het spel? Of waart er soms een smerg, duvelke in het spel, vraagteken. Of waart er soms een smerg, duvelke in het spel, vraagteken. Laatste zin. Wat denkt u eens er eindes van? Vraagteken. Wat denkt u eens er eindes van? Vraagteken. Thank you.